Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Aufour, Comma, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Reuver. Welkom terug bij Limburg Vandaag. Ja, afgelopen vrijdag werden in het gouvernement in Maastricht de winnaar van de 14e Alfons Wintersprijs bekendgemaakt. En bij mij zit de voorzitter van deze stichting, Alfons Winters. En dat is Willem Jansen. Welkom. Ja, was het een spannende dag afgelopen vrijdag? Ja, natuurlijk. Voor de kunstenaars. Het is voor de kunstenaars heel spannend, maar het is vooral feestelijk. Want de plek waar wij de eindtentoonstelling van de Alfons Winters om de 2 jaar mogen neerzetten, dat is toch het provinciehuis. En dit jaar is heel speciaal. De hal van het provinciehuis is nog maar een goede maand geleden geheel vernieuwd. En in die prachtige entourage, daar hangen nu 70 kunstwerken. Dus ja, hoe dan een mooiere ook. plek kun je dan bijna niet voorstellen. Nee, in Limburg, ja. En er komen heel veel mensen natuurlijk, behalve de mensen die er werken. Alle bezoekers en natuurlijk degenen die extra gaan omdat ze gehoord hebben en nu vandaag ook gaan horen dat de Alfons Wintersprijs, de 14e editie, te zien is in het provinciehuis. Ja, maar nu denk ik dat er heel veel mensen zitten te kijken en die denken de Alfons Wintersprijs. Ja. Ik ken hem niet. Hoe is deze prijs ooit in het leven geroepen en door wie? Nou, Alfons Winters is een naam. En een naam die zeker... Van een kunstenaar. Van een kunstenaar, maar deze kunstenaar was ook zijn hele leven lang huisarts in Sittard. Ja, we zien nu een foto, dat is niet... dat is de oprichter, hè, die we nu zien, hè? Dat is meneer Lei Albrechts. Precies, hij heeft deze stichting Hij heeft deze stichting mede ja. opgericht. Maar Alfons Winters, daar is ook de stichting naar vernoemd. Dat was die bekende huisarts die bovendien amateurschilder was. En die heeft bevorderd dat er zo'n stichting zou komen. Die is dan ook naar hem vernoemd. En na al die jaren hebben wij dus nu de 14e editie voor alle amateurs uit Nederlands en Belgisch Limburg. Ja, en we gaan nu de winnaars, de top 3 gaan we bekendmaken. Het heeft niet in de krant gestaan, dus het is toch een beetje een primeur. Ja, de mensen die er vrijdag bij waren, die hebben het natuurlijk gehoord. Maar wie is er als derde geëindigd? Ja, dat is mevrouw Kitty Tillaert. En zij heeft een prachtig werk gemaakt met de titel Onderweg. Je ziet het ondertussen. En eigenlijk kun je je voorstellen, als je dit schilderij ziet, je bent in een dorp beland, je bent onderweg en je komt een vrouw tegen met een kruiwagen volgeladen, daartussenin een kind. Iets verderop, en dat is knap geschilderd, met een toefje kleur rood en een kleur geel en een kleur blauw. In de grijze omgeving staan mensen, je ziet dat daar achter in het beeld, die staan wat met elkaar te praten. We zijn eigenlijk op een soort winkelmarktplaats terechtgekomen die onderweg is aangetroffen en in dit geval door de kunstenares, mevrouw Tillaert, op een fantastische manier is vastgelegd. Ja, ik wil zeggen, dit is al prachtig. Ik ben heel benieuwd naar de nummer 2. Ja, zo gaat dat. De nummer 2, wie heeft die gewonnen, de tweede prijs? Nummer 2 is eigenlijk, als het gaat om winnaars, een oude bekende. Dat is de heer Jacques Willems uit Want Geleen. die heeft al vaker de prijs gewonnen? Of in de top 3 gestaan? Om precies te zijn, 4 jaar geleden stond hij niet alleen in de top 3, maar was hij ook de eerste prijswinnaar. Oké. En dit jaar is hij geëindigd als tweede met een voor hem eigenlijk heel kenmerkend, hier zien we het, portret van een jonge vrouw. In dit geval een Japanse vrouw die, als je goed kijkt, meteen iets mysterieus oproept. Ja, want ze heeft ook iets over haar hoofd? Of een doek, dat is nou het interessante, dat de schilder... Dat is mijn interpretatie. Nou, natuurlijk, en daar vraagt de schilder ook om vooral goed te kijken en je interpretatie te geven. Maar je zou bij dichterbij zien, zou je ook zien dat eigenlijk het een soort voile is van haar eigen haren, waarbij de schilder zich permitteert om dat in niet de kleuren van de haar zelf te doen, maar bijvoorbeeld in een prachtig lila. En dat maakt dit schilderij ook heel bijzonder. Er ontstaat een bepaalde sfeer in het werk, waardoor de kijker getroffen kan worden. Ja, ik stel me dan voor dat hij haar aura schildert. Maar dan ga ik nu misschien wel heel ver. We gaan door. We kunnen nog een heel gesprek. De nummer 1, wie heeft die gewonnen? Nou, de nummer 1 is een prachtig portret van de schilderes Monique Harings. Vredegoor uit Lefroy, dicht bij Nederweert, een dorp. En zij heeft een portret gemaakt waarvan de jury zei, kijk, behalve dat het goed geschilderd is, het raakt ons. En dat is toch wel een belangrijk criterium.
En iedereen die nu naar dit portret kijkt van de vrouw met de handen voor haar mond geslagen. Zij noemde dit portret de verbazing. En de jury zei, ja, het is verbazingwekkend mooi. Oh, dat is wel een mooi jurycommentaar, toch? Ja, dat dacht ik. En heeft ze ook al vaker meegedaan aan deze prijs? Nee, fantastisch. Zegt de eerste keer meedoen en de eerste prijs winnen. Ja, prachtig. Dus dan heb je wel een goed weekend gehad, zou ik zeggen. Dat denk ik wel. En een getalenteerd kunstenares ben je dan. Ja, in ieder geval laat ik het zo zeggen. Alle mensen die bij de Alfons Wintersprijs binnenkomen met hun werk, hebben een aantal stappen gezet. Heel in het kort. Over de 300 mensen, dat is veel, 1 keer in de 2 jaar, schrijven zich in. Dit jaar zijn er dus een 275 aangehouden. Die zijn door de selectie heen gekomen. En dan hebben we het alleen over schilders en tekeningen. Schilderen en tekenen. Ja. En aquarel. Ja, Okay. maar in die technieken. Niet grafiek. Die mensen leveren hun werk in. Die worden op 7 tentoonstellingen van Ottersum in Noord-Limburg tot in As in België, Belgisch Limburg, getoond. Een commissie gaat langs, geeft punten. En uiteindelijk aan de hand daarvan worden de 70 beste geselecteerd. En die hangen nu in het provinciehuis tot en met 8 januari. Dus behalve tussen kerst en nieuwjaar, dan is het provinciehuis gesloten, kan iedereen op werkdagen alle werken gaan zien, inclusief de prijswinnaars en de mensen met een eervolle vermelding. Ja, dus die mensen, we kunnen gewoon, dat is voor iedereen openbaar. We kunnen gewoon het provinciehuis inlopen. Als er iets openbaar is, dan is het provinciehuis. provinciehuis. En er komt ook nog een catalogus vanuit, heb ik begrepen? Ja, van die gelukkig. werken? Dat is natuurlijk voor de deelnemers fantastisch. Je komt in die catalogus te staan met jouw werk. En voor de rest komt daar het juryrapport in. Achtergronden, wat zijn wij, wie zijn we, wat doen we. Kortom, een boekwerkje, begin januari weer te krijgen. Waar iedereen trots op is. En als u het ook wil hebben, even melden bij het Huis voor de Kunsten hier in Roermond. Okay. Want zij zijn de ondersteuningsorganisatie waarmee wij al jaren op een prettige manier juist dit soort dingen, logistiek enzovoort, fantastisch kunnen regelen. Ja, en iedereen dus nu naar het provinciehuis om de werken te bekijken. Vooral niet vergeten, gaan. De moeite waard. Oké, gaan we doen. Dank u wel voor uw toelichting. U ook. Dank u wel. Ja, we gaan van de kunst naar een soort, ja, ook een andere vorm van kunst. Want hier werd ook iets heel kunstigs gemaakt. Karen, doe bus in een soort kom, een grote vissenkom. Zal ik het maar noemen? Vissenkom, een windlicht kunnen ze het noemen. Ja. Daar ga ik een kaarsen inzetten en een leuk kersttafereeltje maken. Ik heb er alvast wat boomschors in gedaan en wat mos. De kinderen er met echte plantjes in werken. Het wordt een beetje gecamoufleerd door de mos of door nog wat steentjes erbij. En moesten dan kijken met planten die erin zitten, of die nu veel of weinig water, moesten dan ook rekening met gooien? Of Een beetje dat maakt niet zoveel vetachtige uit? plantjes, die kunnen ze erin zetten. Ja. Je kunt ze toch makkelijk water geven, omdat het een vrij grote opening is. Ja, precies. Een paar gezellige kaarsen erbij. Leuk. Een theelichtje, daar doe ik even wat steentjes onderin voor de bescherming van het glaas. Ja, want moesten dan ook voor uitkijken voor brandgevaar? Ja, Als die allemaal brandgevaar. dingen, want dus die hebben allemaal, hoe noemt ze dit? Kerststerren en glitters en dingen. Ja, dan moest ze niet bij de niet vlammen te in de dik, nee, buurt doen, want maar ik dan, doe steentjes in het Dan glaas. krijgt ze wel heel veel verlichting. Ja. Toch? En er zit geen kerstverlichting meer. Dan hebben we de steentjes die beschermen ja. het glas een beetje dat het niet te warm wordt. Ja. Ah, maar dat ziet er wel heel erg leuk uit. Wat een leuk idee. Een leuke edelwijs. En waar haalt die ideeën nu vandaan en die inspiratie? Geeft ze dan ook... Reist ze erover af? Of hoe? Ja, wij gaan naar beurzen in Frankfurt, in Ja. Keulen. We gaan verschillende shows gaan we bekijken, verschillende kerstshows gaan we weer bekijken. En aldoende dus overal ideeën op. Ja. En overal pikt ze een klein beetje Ja. met. En dan maakt ze wat dan hun eigen... Ja, die eigen ideetjes maakt ze ervan. Ja. Er zijn hele leuke natuurmateriaaltjes in de handel, wat ze overal ertussen kunnen strooien. Nou ja, Om dat is het wel heel leuk, ja. een beetje gezellig te maken. Dus eigenlijk holt ze dan de natuur naar binnen. Ja. Het is ook heel trendy om de natuur weer erbij te gebruiken. Hè? Droogmaterialen en een beetje glitter voor de kerst. Kleine balletjes. En dan is het windlichtje al bijna klaar. Nou, super. Ja, En dat zo is kunt wel ze een heel leuk eigenlijk idee, hoor. elk glas kunt ze op deze manier wel decoreren. Als Ja. dat de bodem breed genoeg is en Ja. de ruimte voor de Voor de kaars, hitte, ja. voor de warmte weg te doen, dan kunt ze eigenlijk Nou, ieder super. glas ervoor. Leuk idee.
Nu, je gaat zo meteen nog het nieuws laten zien, hè? Ik ga dadelijk een leuke lantaarn voor aan de deur laten zien. Oké, dan gaan we erop wachten. Dankjewel. Oké. Tot straks. Ja, ik ga naar mijn volgende gast. Die zit hier al klaar op de bank. Het is Kathleen. Ja, ik denk dat iedereen jou wel kent, toch? Ja. Iedereen zal jou kennen, natuurlijk. Ja, ik denk het. Oh, je moet je microfoon Ja, ik ben niet geprikt, hè? Dus. Nee, je bent niet geprikt. Nee, natuurlijk jaren bij K3 gezongen. Nu al 3 jaar ben je solo. Ja, en het een beetje rustiger aan toe, natuurlijk. Ja, want je hebt inmiddels ook een kindje gekregen. Dat klopt. En een man. En een man, ja. Alles ineens. Daar gaat veel tijd in zitten, natuurlijk. Oh, mij niet, zeg, dat huishouden. Maar je hebt het nu echt super druk. Ja, toch? dat klopt. Een nieuw Sinterklaasalbum heb je uit. Dag Sinterklaasje. Dat is voor jou, zeg, alsjeblieft. Een cadeautje. Nou, ik krijg meteen een Sinterklaas cadeautje al. Ik heb mijn schoen nog niet eens hoeven uittrekken. Nee, en, voilà. Super Een vervroegd cadeautje. Ja, want het zijn allemaal traditionele liedjes staan erop en een paar eigen nieuwe Sinterklaasliedjes. Dat klopt. De traditionele bekende liedjes die hebben we eigenlijk een beetje geüpdate, om het zo te zeggen. Popliedjes van gemaakt, wat teksten bijgeschreven, een beetje sneller ingezongen. Ja, en de nieuwe liedjes, ja, die zijn ook heel leuk, hè? Ja, leuk. Ja, je gaat zo meteen een nieuw liedje zingen, hè, straks. Dat klopt. De Sinterklaas Polonaise. Dus ik nodig je bij deze al uit. Ik ga zo meteen meelopen, absoluut. Ja, behalve dat je een nieuw album hebt, zit je ook in een film, Sinterklaasfilm. Dat klopt. Het is een en al Sinterklaas wat de klok slaat. Ja, we gaan even een kort stukje van die film bekijken, ja? Het gaat je niet lukken, ik hoor het al. Ik doe er alles aan om op 5 december thuis te kunnen zijn. Ga jij maar snel de tanden poetsen, hè? Oké, dag papa, love you. Het grootste geheim van de Pieten Verwachting klopt ons hart. Wie erop krijgt, wie er verwachting is hun magie. Hoort u dat ook, Sint? Ja, dat is Madelief. Maar dat is dit jaar Chico? Ik wil je even bedanken voor het mooie zingen van vanavond. in gevaar. Een spannende film. Super spannend. Je moet zeker gaan kijken. Ja, want hij is nu overal in alle bioscopen in Nederland te zien. En ook in België. Ja. Dus als je liever eens naar een Belgische bioscoop gaat... Dan ga je weer gewoon naar België. Zitten we toch vlakbij. Maar hoe was het voor jou om te doen? Oh, het was super leuk. Het was eigenlijk de eerste keer dat ik zo eens iemand anders moest spelen. Ja. Bij K3 hebben we ook wel films gemaakt, maar dan speel als je jezelf, toch, speel je toch een beetje jezelf. En nu mocht ik een mama spelen. En hoe was dat om te doen? Het was een hele leuke ervaring. Het was echt een fantastische, lieve ploeg. Maar ja, jullie Nederlanders zijn altijd lief. Hè. Slijm. Slijm. Wilt u de cd kopen? Nee. Nee, maar het was dus echt te gek. Ja, het lijkt me ook superleuk. Zeker zo'n Sinterklaasfilm. Ja, en het was ook heel spannend, omdat het voor mij een totaal nieuwe ploeg was. Ik had nog nooit met die mensen gewerkt. Maar na dag 1 waren we eigenlijk al een beetje als één familie. Want was je de enige Belg in het gezelschap? Dat klopt, ik was de enigste Vlaamse. En hoe zijn ze bij jou terechtgekomen dan? Ja, dan moet je maar aan hen vragen. Geen idee, omdat ik mama geworden ben, zeker dachten ze van... Ze hebben mij overhaald, want de eerste keer dat ze mij vroegen, dacht ik van oei, een mama. Ik was zo gewoon van een jong meisje te spelen. Maar natuurlijk, we worden allemaal een dagje ouder. En toen zeiden ze van, maar we zijn op zoek naar een jonge, frisse mama. En toen dacht ik van, oké, yes. Ik ga het doen. Voilà, dus vandaar. Ja, en volgens mij met de dochter van Marco Borsato, toch? Zit erin. Ja, Jade speelt mee en die heeft dat ook voortreffelijk gedaan. Het was de eerste keer op het witte doek voor haar, maar daar kan je echt niks van merken. Alsof ze het al jaren doet. Ja, Luc, kun je heel kort misschien nog iets vertellen over de film? Waar die film over gaat? Ja, het is een hele spannende film, want het boek van Sinterklaas moet opgeladen worden. Want anders krijgen de jongens en de meisjes dit jaar geen cadeautjes, want dan verliezen de Zwarte Pieten hun krachten. Kunnen ze niet meer over de daken springen en zo. Dus dat boek moet heel dringend opgeladen worden. Maar of dat lukt, dat kan ik je jammer genoeg niet verklappen. Nee, daarvoor gaan we naar de film. Voilà. Ja. En, alsof het nog niet druk genoeg is, een album, een film, ook nog een Sinterklaas theatershow. Dat klopt. De sputterende stoomboot. Ja. De stoomboot die laat het afweten dit jaar. Allemaal problemen. Ja, problemen die moeten opgelost worden. Nee, dat is een hele leuke theatershow waarin ik ook een aantal liedjes zing. En, maar zing je dan alleen of is dat dan ook met een ensemble? Of nee, ik zing alleen en samen met de Zwarte Pieten, met allemaal danspieten sta ik op het podium. Dus heel leuk. En die speelt in Antwerpen en in Gent.
Maar ik vertoef ook nog heel veel in Nederland. En ik ken de data niet uit het hoofd. Kijken op jouw speellijst gaan we kijken. Voilà, best op de website www.kathleen.nu. En dan kan je mij eens bezoeken een van de dagen. Ja, want hoe is dat nu voor jou om nu toch voornamelijk alleen op te treden en alleen daar op het podium te staan? Maar ik ben een beetje verwend. Hè. Ik heb nog niet echt alleen moeten optreden. Want met Zumbayade had ik een ballet mee. En nu heb ik altijd fantastische pieten die me begeleiden. Dus ik heb nog nooit eigenlijk echt alleen op een podium gestaan. En dat hoeft ook niet. Ik vind het wel leuk om mensen rondom mij te hebben. Maar ja, hoe is het nu na je periode van K3? Mis je de dames nog wel eens? Of hoe is dat voor jou? Goh, eigenlijk, zo na K3 is mijn leven een beetje als... Ja, de puzzelstukjes van mijn leven een beetje in elkaar gevallen. Dus ik heb het idee dat... Ja, ik ben dan, zoals je daar straks zei, de man van mijn leven tegengekomen. Ik ben getrouwd, een kindje gekregen. En ik heb zowel de rust wat gevonden. Dat was natuurlijk een ontzettende drukke periode. Het was heel druk, maar ik ben wel heel dankbaar voor al die mooie momenten. We hebben echt fantastische dingen 10 jaar lang samen gedaan. Ja, dat vergeet je nooit. Hè. En dat laat ik zo stilletjes aan nu ook aan mijn zoontje zien. Dus dat is gewoon heel leuk om dat zo te beleven. Hoe is dat voor hem? Want hij is nu 2, hè? Hij wordt bijna 2. Eind januari wordt hij 2. Hoe heet hij? Louis. En hoe is dat dan voor Louis om zijn moeder te zien? Wel, hij heeft me van de week... Snapt hij dat? Dat je dan iets anders van de week is hij voor het eerst mee naar een optreden gegaan. En ja, hij was echt zo verbaasd. Hij stond voor het podium in zijn handjes te klappen en mee te dansen. Dus ik had wel de krop in de keel. Ja. Wat leuk, wat leuk. En nu heb je alweer nieuwe plannen als deze drukke Sinterklaasperiode is afgelopen? Ja, dan gaan we eventjes eerst op vakantie uiteraard. En dan vliegen we er meteen terug in. Want ik heb de smaak wel terug te pakken. Dan gaan we gewoon lekker blijven zingen. En daartegen komen we nog wel eens een keertje terug. Hè? Absoluut. Absoluut. Ja, we gaan straks nog een keer naar je luisteren. Je zegt, je hebt de smaak te pakken. Hou je ook van lekker eten? Ja, zal wel zijn. Ja, want vanochtend is namelijk in Maastricht bekendgemaakt welke van de restaurants hier in Limburg er een sterren Michelin erbij kregen of eraf kregen. Welke van de 12 Michelin-sterren. Dus dat waren spannende tijden voor hun. De spanning in Maastricht maakte al vrij snel plaats voor een lichte teleurstelling. Geen nieuwe Michelin-sterren in Zuid-Limburg die toch wel min of meer verwacht waren. Een tegenvaller. Nou, een tegenvaller. Ik ben wel blij dat we nog steeds het hoge niveau gehouden hebben in Maastricht en omgeving. Want we hebben hier natuurlijk relatief toch wel de meeste sterren van Nederland. Dat blijft, gezien het beperkte aantal bewoners wat we in deze regio hebben. Dus wat dat betreft is het nog steeds een topprestatie die ook in 2013 weer is neergezet. Dat klinkt heel positief, maar er was wel degelijk sprake van teleurstelling. De teleurstelling kan misschien begrijpbaar zijn, maar het is duidelijk dat nog steeds in Limburg de gastronomie op top is en dat de chefs steeds werken voor evolutie. Want daar draait het om, evolutie in de gastronomie. En die ster, nou ja, er zijn mensen die zo'n ster juist niet willen hebben. Vanwege de druk, het moeten presteren. Maar ook misschien een wat poenige naam van je restaurant. Moet je zo'n ster dan willen? Ja, dan ga je echt wel bewust. Ja, weet ik zeker. Dat is net als het slijpen van de diamant. Steeds mooier, steeds mooier. En daarom zijn er ook niet zoveel. Er zijn wel eens sterren ingeleverd. Dat mensen zeiden in godsnaam, ik wil dat juk niet op mijn nek hebben liggen. Ik wil die ster niet. Ja, dat zeggen ze dan om commerciële redenen. Ik vind het makkelijk hoor, om dat te zeggen. Als je het eerst wel gehad hebt, had je het meteen niet moeten accepteren. Ga die eerste de glorie en dan lukt het niet en dan zeg je nou, je krijgt hem weer terug. Nou, vind ik flauwekul. Vind ik ook niet juist. Vind ik ook absoluut niet juist. Aldus Joop Braakhekken, kookgek van beroep. Geen nieuwe sterren in het zuiden, maar de goede naam van het Bourgondische Limburg is niet in gevaar. Het Bourgondische zuiden, dat is één aspect, dus mensen willen graag genieten. Maar aan de andere kant ook zeer veel internationale gasten. De TEFA heeft natuurlijk al 25 jaar een vaste bezoeker hier met de top die internationale kunst- en antiekbeurzen komt. Jumping Indoor Maastricht, de Andrieu-concerten, de talloze, bijna 10.000 internationale studenten met hun ouders. Dus je wordt enorm gevoed door al die invloeden van buitenaf. En dat maakt denk ik wel dat je de kwaliteit hoog kunt houden hier in de stad en regio. Stilstand is geen achteruitgang. En ook de crisis en een teruglopend restaurantbezoek dat daaruit ontstond, wil niet zeggen dat het culinair minder gaat. Ik denk dat dat geen belang heeft op de evolutie van de gastronomie in Nederland. Want ik denk dat iedere chef steeds met vooruitgang wil gaan en steeds ziet wat kan de toekomst toch worden. En dus werkt aan met de producten en met zijn ideeën en met zijn methodes om verder te gaan in de evolutie van zijn gastronomie. En hoe zit het met die evolutie in Huize Hoes? Ja, ik kook niet zoveel zelf, maar als ik het doe, dan is het heel eenvoudig hoor. Dan is het gewoon wat eenvoudige dingen in de supermarkt halen. Soms stiekem bij de cateraar, want in de supermarkt en dan gaat het bijna allemaal in één pan. En dan heb ik een hele gezonde maaltijd zelf gecreëerd.
Ja, ik vind het toch wel jammer dat we niet een paar sterren erbij hebben gekregen. De restaurants, dan wel het som, want hier zien we helemaal in de sfeer met de kerststerren. En het licht geit weer aan. Ja, inmiddels is het grote windlicht ook binnen klaar, hè Karen? Ja, het is een windlicht voor boete. Plantjes kunnen er tegen verboeten. De glazen ballen kunnen er tegen verboeten. Elektrische boeteverlichting. Deurtje dicht, bij de vuurdeur zitten. Insteken bij de vuurdeur. En er moet wel natuurlijk een stopcontact in de buurt hebben. Dat is het enige. Dat is het enige. Ja, Anne, je zit ook genomineerd voor iets heel bijzonders. Ja, dit jaar zijn we echt ontzettend trots op onze kerstshow. Maar vooral ook op het hele team van Tuincentrum Daniels. Wat dat tot stand heeft gebracht. Want we zijn dus inderdaad genomineerd voor de beste kerstshow van heel Nederland. Nou, dus gefeliciteerd. Heel wat tuincentra die meedoen. En ja, we zijn een van de genomineerden. En we hopen dat iedereen op ons gaat stemmen. Dat kan via onze website www.tuincentrumdaniels.nl. Om daadwerkelijk de prijs ook in de wacht te sluipen. Wat leuk. Dat zou fantastisch zijn. Ja, tot 4 december kan het, hè? Ja, precies. Ja, daarna wordt de winnaar bekendgemaakt. En wat kun je dan winnen? Nou, dan zijn we dus de dan beste heb je de titel. van Nederland. De titel. En dan is er ook nog een vakjury die ook nog de tuincentra gaat bezoeken en nog op basis van innovativiteit en het gedecoreerde ook nog allerlei criteria hun stem uitbrengt. Oké, nou spannend dus. Heel bijzonder. Ja, we zijn onlangs ook met TVA Lifestyle bij u geweest. Mocht je die reportage nu terug willen kijken, dan kan dat natuurlijk via ons site en dat is www.tvl.nl. Ja, dames, ik dank u wel voor de mooie kerstsfeer hier in de studio, gecombineerd met Sinterklaas, want daar gaan we nu weer naar luisteren. Kathleen gaat het laatste nummer voor ons zingen, namelijk de Sinterklaas Polonaise. En we mogen allemaal metlopen. Wie had dit durven denken, wie had dit ooit gedacht? Het paardje van de Sint is verdwenen in de nacht. Dit jaar geen cadeautjes of geen marsepein. De Sint geraakt niet meer waar hij zou moeten zijn. Wat jammer, zo jammer, het is een groot probleem. Kom ons helpen zoeken, waar is het paard toch heen? Waar, oh waar zou het paardje nu toch zijn? Laat ons snel zoeken in de maneschijn. Waar, oh waar is het paardje dan? Luister goed, ik heb een heel goed plan. Leg de handen op de schouders en maak een lange rij. We gaan hem samen zoeken, hij is vast dichtbij. Waar, oh waar zou het paardje nu toch zijn? Laat ons maar gaan zoeken in de maneschijn. Wie had dit durven denken, wie had dit ooit gedacht? Het paardje van de Sint is verdwenen in de nacht. Kijk eens in je bedje, of staat hij in de gang? Zit hij in de koelkast of verstopt achter de hang? Wat jammer, zo jammer, de pieten in paniek. Help ons nu toch zoeken, misschien is hij wel ziek. Waar, oh waar zou het paardje nu toch zijn? Laat ons snel zoeken in de maneschijn. Waar, oh waar is het paardje dan? Luister goed, ik heb een heel goed plan. Kijk de handen op de schouders en maak een lange rij. We gaan hem samen zoeken, hij is vast dichtbij. Waar, oh waar zou het paardje nu toch zijn? Laat ons maar gaan zoeken in de maneschijn. Wie had dit durven denken, wie had dit ooit gedacht? Het paard van Sinterklaas kwam terug diep in de nacht. Waar, oh waar zou het paardje nu toch zijn? Laat ons snel zoeken in de maneschijn. Waar, oh waar is het paardje dan? Luister goed, ik heb een heel goed plan. Kijk de handen op de schouders en maak een lange rij. We gaan hem samen zoeken, hij is vast dichtbij. Waar, oh waar zou het paardje nu toch zijn? Laat ons maar gaan zoeken.
Dankjewel Kathleen voor het fantastische Sinterklaasfeest wat je hiervan gemaakt hebt. En dankjewel Zwarte Piet en dat jullie maar veel cadeautjes hier mogen brengen aan alle kinderen. Ja? Oké, dames en heren, hiermee zijn we aangekomen aan het einde van deze uitzending. Morgen gaan we het hebben over de voedselbank, over de Limburgse identiteit. Bestaat die wel en wat is die identiteit? En nog veel meer. Tot morgen. Doei. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Auvour, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Geuver.